mucha nan tour conta bai. Vos nan ta bom, mita spera vos nan ta bom di salu, tour heen na casa bom di salu, e que vos tá cuidando. Ave, nos stay back pa outro 250. Mita spera que vos tá lá 260 pa vos por desfrutar de 250 aqui. Ave, mita conte na pula des. Ik weet jammer, de krokodil die niet van water hield. Wat een keer voor existie un krokodil con nota gusta agua? Van escucha, para swak, y cosa pasa, ding e douche cuenta aquí. De krokodil die niet van water hield. Er was eens een kleine krokodil die niet van water hield. Hij wilde heel graag met zijn broertjes en zusjes spelen, maar die hadden het te druk met hun zwemles. Kleine krokodil deed niet mee. Hij hield niet van zwemmen. In bomen klimmen vond hij wel leuk, maar hij was de enige. Kleine krokodil voelde zich alleen. Hij had niemand om mee te spelen, dus nam hij een besluit. Hij had nog wat zakgeld over en hij wist precies wat hij daarvan ging kopen. De volgende dag stond de kleine krokodil aan het water met zijn nieuwe zwemband om. Nu kon hij eindelijk met zijn broertjes en zusjes spelen. Maar overgooien lukte niet. En onder water zwemmen ook niet. De ladder opklimmen vond hij leuk. Maar hij durfde niet te springen. Aan het eind van de dag was hij weer alleen. Maar dat wilde hij helemaal niet. De kleine krokodil besloot het nog 1 keer te proberen. En toen ging hij 1, 2, 2,5 en 3. Plons! Slik! Oh, nee, help! Nu wist de kleine krokodil het zeker. Hij had een hekel aan water. Het was koud, het was nat en hij schaamde zich rot. Maar toen gebeurde er iets vreemds. Kleine krokodil kreeg een kriebel in zijn neus. Het werd steeds erger en erger en erger en erger. Totdat plotseling... Kijk, vuur! Nu snapte de kleine krokodil eindelijk waarom hij niet van water hield. Hij was helemaal geen krokodil. Hij was een draak. En hij was niet gemaakt om te zwemmen. Hij was gemaakt om vuur te spuwen. En ook om te vliegen. Alla fang e 250 cava e kleine draak asiki tira candela e bula contento was sobra e no tabata krokodil. E tabata dragão. Tá. Compret e cuenta kita. Mita sfera kubosa agusta e 250 aqui. Assim que share, compartilhe, para tour mucha por aí chance de desfrutar de 250 aqui. Nós tá querendo ter aqui para ver e nós só topa. Te trombiar com Deus que. Aiô!